Onze muziek is om te feesten en om het leven te vieren en dat wil ik graag ook in mijn muziek brengen. Dus het zijn heel vaak thema's over licht brengen in de duisternis. Pieter was de eerste die in me geloofde, ook de enige die in me geloofde eigenlijk nog steeds. Dus ja, het is gewoon fucking vet met hem mogen samenwerken. Ik ken hem al meer dan 25 jaar denk ik. Die had hem altijd op, we konden altijd heel goed praten, niet alleen over de muziek, maar ook over hele andere dingen. Nou is die hard zat. Te hard meteen weer. Al 25 jaar volgt hij zijn hart. En de afgelopen jaren heeft hij dan ook ongeveer 250 nummers uitgebracht en opgetreden op festivals als Defcon en Decibel. En om dat te vieren houdt hij een jubileumfeest waar hij heel de dag zelf gaat draaien. Maar daarvoor moet nog een hoop gebeuren. Dat is ook wel cool. Hier moet dan... Ja, ik hou gewoon heel erg van muziek en ik heb het nooit kunnen laten om muziek te maken, van een kleins af aan eigenlijk al. Wij hadden in het huis altijd muziekinstrumenten liggen en ja, ik neeg altijd heel erg snel naar de piano. Wat verrassend. In die tijd had je nog de cd-winkels en dergelijke. Ja, daar ging je dan als tiener naartoe. Dan kom je op een gegeven moment in aanraking met de Thunderdome cd's. En toen dacht ik, wow, wat is dit? Toen met eind jaren 90 met de hardtrends die op begon te komen, toen dacht ik, wow, dit is wel echt zo'n vette combinatie. Want dan heb je echt een beetje die commerciële clubtrends, maar toch met wat meer hardcore invloeden. En die combinatie, ja, dat was wel echt de muziek waar ik dacht van, oh, hier wil ik echt graag mee verder. Toevallig hier in de buurt woonde ook nog iemand anders die ook muziek maakte. Fabian Boon, Brennan Hart. Daar kwam ik achter tijdens een stapavondje van, hey vrek, is er nog iemand die muziek maakt? Wat? En toen zijn wij eigenlijk redelijk gauw samen wat gaan aanklooien. En toen, ja, ik ging studeren in Tilburg, journalistiek. En een jaar later ging hij ook studeren in Tilburg. Ja, toen was het eigenlijk redelijk logisch dat we gewoon bij elkaar moesten gaan zitten in hetzelfde studentenhuis. Alle spullen bij elkaar gaan zetten en let's go. En toen is er eigenlijk van studeren ook niet zoveel meer gebeurd. Ja, toen zijn we gewoon muziek gaan maken. Het was eigenlijk meteen raak, ja. Toen we samen gingen, toen was het echt oké, wat hij miste, dat had ik en wat ik miste, dat had hij. Dus ja, dat was gewoon een hele goede combi. Nou hoor je dus ook dat het nog echt wel een stukje harder mag. Yeah! En dan weet je nou of een track klaar is? Als ik er klaar mee ben eigenlijk. Dat is een stom antwoord. Op een gegeven moment ben ik gewoon klaar met de track. Dan denk ik van ja, weet je, niks meer aan doen. Inpakken, wegwezen en door, op naar de volgende. Je staat dan niet hier te dansen of zo in een studio? Sommigen zeggen... Oh jawel hoor. Ja, zeker wel. Je hoort mij nu ook voornamelijk heel veel in breaks bouwen. Dat duurt ook over het algemeen het langste bij mij. Als je daarin
een beetje verdwaalt, dan krijg je op een gegeven moment per ongeluk een hele lange break. En dan ga je dat voor het eerst live draaien. En dan denk je, oh god, het duurt wel heel lang voordat die kick er een keer in komt. En dat wil je eigenlijk niet. Omdat dat ten koste gaat dan weer van de dansbaarheid. Die balans daarin vinden is gewoon heel belangrijk. Want dat heb ik nu ook. Ik ben net aan het loopen met die melodie. En ik denk, oh, dit mag voor mij eeuwig duren. Dat is super vet. Ja, nee, die kick moet erin. Ah, kijk. Ik dacht al, er gaat iets mis, maar ik voel hem nog niet, maar nu wel. Ja, kom maar. In 2005, toen begonnen we eigenlijk door te breken en toen stonden we dus ook op grote podia, op de grote feesten en dergelijke. Ook, we zijn 2 keer in Amerika geweest, Chicago gedraaid, Spanje, heel veel in Zwitserland. Dus ja, echt veel gevlogen en veel gereisd. En ik denk door dat succes dat wij allebei een andere visie hadden van waar we naartoe wilden. Ik vind het gewoon heerlijk om muziek te maken, gewoon vrijuit muziek te maken en dan zien we wel. En Fabian was daar gewoon veel gestructureerder in. Die wilde heel graag gewoon echt heel groot worden en heel bekend worden met de muziek. En dat botste gewoon heel erg. Je ging aan een plaat werken en je werkte gewoon door totdat het af was. En of dat dan 3 uur 's nachts was of 7 uur 's ochtends, dat maakte allemaal geen reden uit. Je ging gewoon door. En ja, ik functioneer op een gegeven moment niet meer. En die hele werkdruk en die werkethiek die daarbij kon kijken, daar ging ik gewoon heel slecht op. Hoe succesvoller we werden, hoe minder plezier ik erin had ook. En hoe meer druk ik voelde en hoe meer het me allemaal tegenstond. En ja, ik kon daar helemaal niet goed mee omgaan op die manier. En dat stond me steeds meer tegen. En ja, wij kregen daar ook steeds meer woordenwisseling over. En oh, je hebt geen motivatie. Nee, ik zit er gewoon helemaal doorheen. Dat is ook een miscommunicatie. Ik kwam daardoor ook niet voor mezelf op om dat gesprek aan te gaan van ik zit heel slecht in mijn vel, ik voel me echt heel erg slecht en hoe meer succes we hebben, de slechter ik het vind. En was dat een raar gevoel? Heel vreemd, want het is super dubbel, want het is eigenlijk alles wat je wil. Je wil juist op die grote feesten en je wil juist dat alle mensen van je muziek genieten en dergelijke. En dan is het zo raar dat je er zelf niet van gaat genieten. Dan zit daar gewoon toch echt iets mis. Ja, had je toen mentale problemen? Ja, zeker. Ja. Dat heb ik toen nooit zo gezien. Dat is echt achteraf er pas uitgekomen. Ik ben er gewoon mee gestopt. Gewoon cold turkey, bam. Ik ben er gewoon mee gestopt, volledig. Ik ben gewoon fulltime gaan werken. Dat was een lastige keuze, denk ik. Nee, ik viel een last van mijn schouders af. Ja, hier moet ik nog iets tussen. Daar kan die Weirwoon natuurlijk nog een keer komen. Sorry dat ik me dat afzet, maar dit is het hele productieproces. Daarom is het ook best irritant als je dit zeg maar thuis zou moeten doen. En je vriendin of zo, die is dan ook thuis. Die wordt knettergek, want het is elke keer bam, bam en pauze. Ik heb dat vroeger wel in het huis gehad. Ja, dat kan best irritant zijn. Maar goed, er is altijd nog een koptelefoon, hè. In 2008 toen dacht ik al van ja shit, ik moet er wel echt wat mee doen, want ik vind het echt veel te leuk. De hardstyle die er toen uitkwam, matchte niet helemaal met wat ik wilde. Ik heb toch heel erg veel liefde voor de early hardstyle. Voor de reverse bass, de gated kicks en dergelijke. En daar wil ik vooral mee doorgaan. En het hele pitchen van de kicks en dergelijke, daar had ik niet zoveel mee. En toen dacht ik ja, maar dan ga ik dat gewoon zelf doen. En toen in 2008 ben ik Terracots begonnen. En ben je daar trots op? Ja, heel erg trots op. Nog steeds heel erg trots op, ja. Nou, ik run samen met een fantastisch team Limitless Agency. Dat is een bookings- en artist-management bureau waar ook nog eens een platenlabel onder valt, of een platenmaatschappij onder valt, zo moet ik het eigenlijk zeggen. Mijn eigen rol is voornamelijk te focussen op de labels en de muziek, maar ook het hele stukje administratie en finance. Ik heb, toen ik met Brennan Hart ben gestopt, heb ik een hele tijd op een incasso-afdeling gewerkt.
Dus toen ben ik heel erg bezig geweest met wanbetalers en betalers en facturen. En dat klinkt gek, maar ik vond dat altijd wel een uitdaging. En ik wist ook wel van, al die cijfertjes die liggen mij wel. Dus ik was in het begin ook echt maar met 1. En uiteindelijk zijn daar artiesten bij gekomen die hetzelfde dachten van, ik doe ook wat anders dan wat anderen doen. Zou jij dat niet willen uitbrengen? Ik denk, oh ja, waarom ook niet? Uiteindelijk is in 2016 er toen heel veel veranderd. We hadden toen artiesten als Delete, Tegels Oridon, Jason Payne, Detox, Gecko, Prefix and Density. Die zijn eigenlijk allemaal in één klap toen weggegaan. Omdat hun contracten toen afliepen. En toen moest er echt een hele andere doorstart komen. En toen zijn we met een bedrijf in Waalwijk samen gaan werken om zo toch weer opnieuw door te kunnen groeien. Met acts als Kane en Riot Shift. Uiteindelijk is GPF daar ook nog uit ontstaan. En ik ging zelf natuurlijk ook nog best wel goed als digiteren aan die tijd, 2017, 18. Toen zijn we in 2019 weer teruggekomen op Limitless Agency. En hebben we vanuit daar alles weer helemaal op orde. Weer mooi zelfstandig met het eigen team weer opnieuw opgebouwd. En zijn acts ook als Aversion en Cruelty doorgebroken. Kwam natuurlijk de hele coronaperiode eraan, wat natuurlijk heel heftig was. Ja, en na de coronaperiode ging het echt als een speer. En zijn we gewoon gigantisch doorgegroeid. Met dank ook aan hele goede artiesten natuurlijk, die met super vette muziek bleven komen. En uiteindelijk hebben we ook een act als Dual Damage kunnen tekenen. En dan kan je wel zien dat we nu gewoon een gerenommeerde naam zijn in de muziekindustrie. Ja, dat is fantastisch. Dus dat is supergoed. En ik ben wat dat betreft het hele team ook wel super dankbaar daarvoor. Dat we dat gewoon zo goed neer hebben kunnen zetten. Ja, dit is een stukje daarna, maar... Ja, het is echt super vet. Zo, even kijken hoor. Ik moet deze even rechtzetten. Het irriteert me echt mateloos dat dit nog niet klopt. Je gaat al wel beter. Je weet nooit wat het gaat doen uiteindelijk bij de mensen. Kijk, ik weet alleen of iets echt heel erg catchy is, ja of nee. En ik vind het extreem catchy. Dus het heeft zeker hitpotentie. Dat is wel echt een ding wat zeker is. Je moet ook nog wat bij. Dit is het. Dan kan ik de post. Heerlijk. Er zit vrijwel geen break in, dus dat vind ik echt super lekker. Ik vind die balans nu eigenlijk wel goed. Ik heb nu ongeveer 1 tot 2 keer per maand een boeking. Ja, dat vind ik heerlijk. Ja. Ik neig dan wel iets meer naar de 2 dan naar de 1. Al eerlijk gezegd. Kijk, als je een beetje om de week een boek hebt, dan is het wel tof, ja. Ja. Dus dat is wel een heel contrast met 25 jaar geleden of 22 jaar geleden. Ja, zeker. Ja, toen was het gewoon hoe meer, hoe beter. En zelfs dat je in een maand 15 boekingen hebt of zo, dat je gewoon bijna niet meer weet wat voor en achter is. Zo'n maand heb ik ook gehad. En tijdens is het ook gewoon wel heel erg kick. En zeker achteraf denk ik van wauw, ik heb dat gewoon gedaan. Maar Pieter maakt niet alleen harde muziek. In 2022 is mijn moeder overleden, in oktober. Die is na een lang ziekbed overleden. En door dat lange ziekbed heb je gelukkig heel veel tijd om daar ook afscheid van te nemen. Om goede gesprekken te voeren. En dat je daar wat meer naartoe werkt dat een keer gaat gebeuren. Daarna heb ik ook wel echt veel in de studio gezeten om echt muziek te maken. Om dat hele proces ook goed te kunnen verwerken. En daar heb ik dit album voor gemaakt. Het zijn 7 nummers. Het album heet Renewal. Die muziek, met name de laatste plaat. Wat gewoon echt hele rustige pianomuziek is eigenlijk.
daar heb ik wel echt, ik probeer gewoon veel gevoel, veel hoop ook in te verwerken. Om zo weer door te gaan met je leven. En dat is gewoon de kracht van muziek. Daar hoeven geen vocalen in te zetten. Lekker, poppen. That's how you do it. Cheers. We zijn buiten de studio, super grappig, echt. Je wordt kapot gegooid met woordgrapjes, dad jokes. Het is altijd heel gezellig. Met hem heb ik wel een hele goede klik. Ik weet, op een bepaalde manier vullen we elkaar gewoon heel goed aan in wat we te bieden hebben en de vibe die we samen hebben. Dat is onstage zo, maar daarbuiten ook. Het is altijd heel leuk om in de studio samen te zitten. Het komt gewoon samen. Oh God, please. Someone grab the porn stash under my bed so my mom doesn't find it. Een minuutje voordat we opgaan of zo, dan zeggen we tegen elkaar: heb jij een vette openingstrek? Of ik heb een vette openingstrek bij me. Ja, is goed. Doe die maar. Please welcome DJ Gecko! Het publiek ziet alleen de show. Maar daarachter zitten maanden van voorbereiding, druk en verwachtingen. Uren alleen in de studio. Geluiden aanpassen, opnieuw en opnieuw. It's just incredible how far it's come so far. And it's just showing today, like with all of the support that he has with all of his fans and everything that have been supporting him today. So it's really showing. So it's absolutely amazing. Thanks to this man. He's been my mentor for 17 years. At the start of my career, this man was there to guide me to release my fucking crazy music on this label. Thank you so much. I'm here for Peter, my friend. Personal appearance. Dat was leuk. Warm? Een beetje, klein beetje wel. Ladies and gents. Dat is nice. Ik weet wel wanneer ik wil stoppen, dat is gewoon echt als het niet meer gaat. Ik ga gewoon niet stoppen, dus dat gaat niet gebeuren.